Volgens mij is hij aan het vloeken. Lekker filter koffie. Dan ben je echt fucking lang nog onderweg als ik daar nog in de file sta. Hey, this is the most important thing. Maar ik belde toen mijn vader. Daardoor heb ik net even moeten schijten. What the fuck, hell? Ruikt hier nou fucking rook hier? Hey jongens, leuk dat jullie kijken naar mijn nieuwe serie. Ik hoop dat jullie de intro vet vonden, want dat geeft natuurlijk de beeldvorming hoe deze serie gaat verlopen. Voordat de serie begint, wil ik toch wel even een woordje vooraf doen. In deze 11 dagen dat ik weg ben geweest, heb ik 4800 kilometer gereden. Mijn doel was eigenlijk om 5000 kilometer of meer te rijden. Het is iets minder geworden, maar dat geeft niet, want ik ben echt super tevreden mee hoe het de afgelopen 11 dagen is gegaan. En natuurlijk dat ik ook veilig thuis ben aangekomen. En dat is natuurlijk het belangrijkste voor ons als motorrijders. Voor de mensen die me volgen, jullie weten dus dat ik daar vaak heen ben gegaan. Oftewel naar de European Bike Week 2025 in Oostenrijk. Ik dacht dat dit de highlight zou zijn van de trip. Maar toen kwam ik eigenlijk achter in de loop van de dagen dat het eigenlijk meer dan alleen dat omging. Ik ben door 6 landen doorheen gereden. Natuurlijk Nederland, Duitsland, Oostenrijk, Italië, Zuid-Frankrijk en België. De plekken waar ik allemaal naartoe ben gegaan, de mooie bergen, de landschappen, de wateren, de wegen, de mensen die ik ook onderweg ben tegengekomen. Ik heb echt genoten van elke seconde, elke minuut, elk uur van de dag. In principe elk moment van de afgelopen 11 dagen. De pijn van het urenlang zitten, soms reed ik meer dan 700 kilometer per dag. Of meer dan 9 uur per dag. De vermoeidheid, soms at ik heel weinig per dag. Soms dronk ik heel weinig per dag. Gewoon puur om zoveel mogelijk content te maken. Om jullie zoveel mogelijk mee te nemen in deze serie. De emoties, en met de emoties bedoel ik dus mee de pijn en het verdriet die je wel eens meeneemt. Of iemand die je echt mist, of iemand die je verloren hebt, om zo te zeggen. Ik vind het ook wel erg belangrijk als mens zijn om dat ook los te kunnen laten. En zo'n mooie trip die ik heb gemaakt, is het eigenlijk ook een heel mooie gelegenheid om dat los te laten.
Ja, ik heb ook wel laten zien in deze serie dat ik gewoon mezelf ben. Zoals ik zei, er waren dus momenten waar ik het even niet zo had. En ik vind het ook helemaal niet erg om dat te laten zien. Zoals ik zeg, ik laat gewoon zien wie ik ben. En dat vind ik het belangrijkste. Hiermee wil ik dus ook mijn kanaal ook zo authentiek mogelijk maken. Om het zo te zeggen. Ik heb een heel goed gevoel voor deze serie. Want ik ben echt super stoked om deze serie te uploaden. En ja, het was gewoon echt geweldig. En ik probeer jullie, zoals ik zeg, zoveel mogelijk mee te nemen. En ook te laten zien in de serie, in de vlogs, van hoe ik deze motortrip heb ervaren. En jullie mee te nemen. Ik hoop dat ik tijdens deze serie, dat ik aan het uploaden ben, dat ik de 1000 abonnees haal. Ik zit nu momenteel volgens mij op de 762. Voor de mensen die hebben geabonneerd, super bedankt. En dat waardeer ik ook erg. Dat geeft me ook voldoening, zodat ik zeker weet dat ik hiermee wil doorgaan. Mocht je nog niet op mijn kanaal hebben geabonneerd, ik hoop dat ik jullie met deze serie jullie kan aansporen op mijn kanaal te abonneren. En als je het nu wilt doen, dan mag het natuurlijk ook. Want dit geeft natuurlijk mij ook de motivatie om hiermee door te gaan. Deze trip heeft mij natuurlijk ook heel erg geïnspireerd om nog meer zulke trips te gaan doen. Later in de toekomst. Misschien nog wel gekker. En ik hoop natuurlijk niet alleen mezelf, maar ook dat ik jullie hiermee kan inspireren om dit ook te gaan doen. Want motorrijden is gewoon echt super geweldig. En ik haal er heel erg veel plezier uit met motorrijden en zulke trips maken. En dat maakt me gewoon gelukkig, om zo te zeggen. En ik hoop dat jullie dat ook kunnen zien aan mij, want ja, ik lach er gewoon heet het om. En ik hoop ook dat jullie dat ook kunnen zien in de editing, in deze serie, in deze vlog. Dus ik hoop dat ik jullie heel veel kijkplezier hiermee kan uithalen. En ik zou zeggen, rij met me mee. Goedemorgen, dames en heren. Het is vandaag 7:05. Een beetje aan de late kant. Ik ben door mijn wekker heen geslapen. In ieder geval, ik heb hem per ongeluk weggeklikt in plaats van te snoezen. Tussen dat mijn moeder mij belde om 5 uur van ja, fijne vakantie. Maar toen dacht ik van, oh kut, ik moet eigenlijk niet meer opstaan. Vandaag gaan we dus ongeveer 920 kilometer rijden. En mijn bestemming is vandaag om naar de hotel te gaan in Rosenheim. En vandaag ga ik ook nog wat dealers bezoeken in Duitsland. Om wat pokerchips te verzamelen. Ja, ik heb gisteren de bike ook nog schoongemaakt. Ik heb geen kampeerspullen meegenomen. Want ik wil eigenlijk gewoon zo min mogelijk meenemen deze keer. Gewoon meer eigenlijk hotels pakken of Airbnb. Dus vandaag gaan we dus naar Harley Factory Frankfurt. 3,5, bijna 4 uurtjes rijden, 380 kilometer. Ja, dus ik hoop dat het allemaal wel goed gaat. Trip naar Vakensee, Oostenrijk. Dat mijn trip veilig mag verlopen. Een plezierige trip. Alle mooie momenten vastleggen. En voornamelijk veel plezier hebben. Dat is waar het ook om gaat. Plezier maken en mooie momenten vastleggen. Ja.
Zo, we zijn nu in Duitsland. Om precies te zijn, zijn we in Siegburg zijn we nu. Eerste stop. Ik ben nu ongeveer al 2 uurtjes onderweg nu. Ja, volgens mij 2 uurtjes. Geen moeilijkheden of wat dan ook. Oh! Ik had wel gedacht dat sowieso de eerste 2 uur altijd wel even bikkelen is. Eigenlijk ook al laat vertrokken ben. Maar dat valt allemaal wel mee. Ik heb net even geplast. Ik heb een chocolade croissantje gehaald. Het wordt eigenlijk nu wel tijd voor een bakje koffie. Ah. 4. Koffie. Altijd het beste, filterkoffie. Ik zet de motor wel even iets aan de kant, zodat die vrachtwagen hier zo even erbij kan. Maar hij kan sowieso hier niet met die dubbele trailer hier parkeren. Ik vind het wel best. Weet je waarom? Ik wil lekker mijn koffie gaan drinken. Hier, als je bij een motorbaan niet raakt. Oh! Dat scheelt net. Daar ging mijn motor bijna. Maar echt waar, er gebeurt nu alweer wat. Oh, de zon begint nu lekker te schijnen, man. Helemaal deze. Oh, dankjewel. Gaan we nu gelijk door naar Frankfurt. Nou, dus nu file. Nog 38 minuten. Maar hij geeft wel echt de hele tijd vertraging aan. Dus ik wil ook niet heel laat bij de hotel zijn. Want wie weet hebben we straks geen plek. Nog 15 minuten. Dat is het plan. Yes. Het is al heel sick hier. Oh, heel check. We zijn er. Eindelijk, jongen. Na 4 fucking uur rijden. Inclusief vertragingen. Zijn we eindelijk in Frankfurt. Bij de Harley Factory. Check, hoe nice. Er staan hier ook echt hele dikke motoren hier. Bro, dit is echt fucking sick, jongen. Kijk het gebouw achter mij. Fucking sick. Kijk. Harley Factory Frankfurt. Dit is echt fucking sick, jongen. Holy fucking hell. Dikke rode light. Oh, die is ook wel heel nice. Zo, ik had even gevraagd of ik hier binnen even mocht filmen. En dat was toegestaan. Ik vond het allemaal niet zo heel erg om te doen. Hier staan wel echt hele dikke motoren. Zoals deze is ook wel heel nice. Check. Nummer 981 van de 1500. Oh, deze Pan America is ook sick, jongen. Kijk. Oh. Deze is wel echt heel gaaf, man. Echt heel gaaf.
groot hier, man. Echt sick hier, man. Dat is de Fatboy. Die is echt clean, man. Volgens mij een paar jaar geleden hadden ze deze ook uitgebracht en nu dit jaar weer. Echt gaaf. Helemaal chroom. Ah, is wel hard toch, chroom? Ja, en dan begint het nu te regenen. Die had ik niet opgerekend. Maar dat is niet aardig. Ik ga hier heel eventjes wachten. Even schuilen. Want ik wil eigenlijk die andere dealers ook nog checken. Maar omdat ik heel veel vertragingen heb gehad, weet ik niet of ik dat ga redden. De volgende was Augsburg. Harley Davidson. Het is 3,5 uur rijden. Aankomsttijd 4:30. Dus die andere ga ik sowieso niet redden. Voor nu gaan we dus nu daarheen. En ja, het regent nu wel. Maar ik heb er helemaal scheid aan, want ik ga gewoon rijden. En ik heb ook geen zin om mijn regenpak aan te doen. Dus fuck it, ik rij gewoon nu zonder regenpak. Dat doe ik nu wel gewoon mijn regenjas aan. En een regenbroek niet. Dat is jammer dan, want ik heb geen zin om nou die broek aan te doen. Dus ik doe alleen de regenjas nu aan. Kan ik nu ook eindelijk mijn regenjas aan doen. Die had ik een paar maanden geleden gekocht. Eigenlijk voor de trip naar Punta Banya. Helaas heb ik die moeten cancelen. Die fucking kutwielnagels. Check. Het valt in ieder geval lekker op deze manier. Vandaar dat ik het ook eigenlijk heb gekocht. En ja, eerlijk is eerlijk. Deze is wel dik toch? Dus ja, lekker opvallend. Vandaar dat ik hem ook heb gekocht. En het ziet ook super dik uit. 3,5 uur rijden, 370 kilometer. Dan kom ik daar rond 4:10. Zoals ik zei, ik red het net allemaal en ik hoop dat ik het sowieso red. Dat er geen verrassingen komen onderweg. Files en zo. Dus ja, gaan we zien. Here we go! Fucking hell, check. Ai, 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 ai. Laat ik hem afslaan. Ja, weet je, het is, ik wil wel gewoon tussen het file doorrijden, maar ik heb gezien dat ik straks boete aan mijn kont krijg. Dus ik nog niet echt op te wachten. Verder kijk, zie ik allemaal mensen met vlaggetjes zwaaien. Dus ik denk dat we ergens aan het demonstreren zijn. Als ik nu kijk op de navigatie, dan kom ik dan nu 4:10 aan. In plaats van, wat zei ik net, 4:10. Maar in ieder geval zet ik de navigatie alsnog daar zo naartoe, zet ik hem aan. En als ik hem haal, dan haal ik hem wel. En zo niet, dan rijd ik gewoon gelijk door naar Rozenheim. En daar die hotel pakken. Altijd even dubbel checken of ik wel de juiste heb. Maar ik zit ook niet op te wachten om diesel te gaan tanken. Dat wil je helemaal niet hebben.
Ja, dankjewel. Verwachte aankomsttijd 4 voor 5. Er wordt sowieso een race tegen de klok. Of ik ga redden, ik weet het niet. Augsburg. Ik had het net nog kunnen redden, of in ieder geval, het is nu 7 over 5. Ja, ze waren eigenlijk om 5 uur dicht. En die vent die kwam al naar buiten, want die deur was al gesloten. Hij zei ja, helaas kan het niet. Ze probeerden nog te onderhandelen van ja, alsjeblieft, alsjeblieft. En toen zei hij van ja, helaas kan het niet. Vanwege het systeem dat om bepaalde tijd sluit. Maar op een gegeven moment deed hij toch de deur weer open. En toen zei hij van, friend, come inside. So, dus ja, ik heb mijn pokerchippy van Augsburg. Heb ik kunnen bemachtigen. We gaan nu verder naar Rosenheim. Alleen die dealer daar, die is sowieso nu al gesloten. Dus dat red ik sowieso niet. Rijd ik in principe nu gelijk door naar het hotel. What the fuck, hè? Hotel toe. 1 uur en 32 minuten rijden. Ik was in principe wel op tijd, alleen blijkbaar had ik een andere adres ingevoerd hier in Augsburg. Hij gaf midden in het centrum aan, maar dat was niet de bedoeling. Ik denk, nou, dat klopt helemaal niet. Ik heb maar een verkeerde adres ingevuld en ik was eigenlijk al 4:15 was ik al hier in Augsburg. En ik had 10 minuten had ik ingehaald. Ik had op de snelweg 140, 150 geblazen. Toen heb ik snel nog het juiste adres hier ingevoerd bij de dealer. En gelukkig de pokerchip kunnen bemachtigen. Deze nu even lekker volgooien. Dus kunnen dan zo meteen weer lekker blazen. Yeah jongens, we zijn aangekomen in Rosenheim. Rosenheim. Ja, dat hotel waar ik eigenlijk naartoe wil gaan, die was helemaal volgeboekt. En toen vervolgens ben ik ook naar een ander hotel gegaan. En die was, weet ik niet hoe die receptie daar werkte. Het was een of andere gade, volgens mij een B&B hotel. Maar goed, ik kwam daar niet helemaal uit. Dus ben ik nu bij een ander hotel. Holiday Inn Express in Rosenheim ook natuurlijk. Dus ja, die hadden er gelukkig nog wel een kamer beschikbaar voor €255. Ik weet niet, volgens mij dat is niet echt goedkoop, maar ja, weet je, het is. Ik had misschien beter van tevoren wel moeten reserveren, maar ja, in ieder geval, ik moet toch ergens kunnen slapen. En ik heb ook echt super trek. Dus ik heb net even 2 pizza's besteld. Die ga ik zo meteen even afhalen. Dus, maar goed, dit is een hotel. Lekker 2-persoonsbed. Lekker alles ruim. Mooie badkamer. Daar ga ik zeker goed gebruik van maken. Deze
flessen ga ik helemaal leeg pompen. Ik ga mezelf helemaal schoonmaken zometeen. De Harley dealer in Augsburg. Super chill dat ik daar nog wel een pokerchip kon halen. Echt super fijn. Ja, die medewerker, die wist ook niet zeker van... Ze waren tot 5 uur geopend en ik kwam net, volgens mij 2 minuten over 5 kwam ik daar aan. Gelukkig kwam die beste man alsnog wel even naar buiten. Hij vertelde wel in eerste instantie van dat het helaas niet kon. Maar goed, op het moment toen ik wegliep... had hij waarschijnlijk wel een soort van een schuldgevoel. Dus uiteindelijk gaf hij wel de toestemming om... uiteindelijk zei hij wel van dat het wel mocht. Dus dat was wel echt super chill. Ja, ik weet ook niet hoe ik die navigatie verkeerd heb ingevoerd. Maar goed, ik heb wel 10 minuten weten te kunnen inhalen. Maar goed, dus ja, de dag vandaag, het ging niet helemaal zoals gepland. Helaas heb ik niet de andere dealers kunnen bezoeken. Maar goed, eigen fout. Ik had de wekker gewoon niet uit moeten zetten toen ik wakker werd om 5 uur. Ja, het was even in het begin ook weer even wennen met vloggen en zo. Ik heb het ook even een tijdje niet gedaan en sowieso ook al best wel hele drukke weken gehad met werk. Dus ik was ook niet echt helemaal mentaal fit. Mentaal fit. Eerlijk gezegd was ik ook nog niet echt helemaal in de stemming, maar nu wel. Zoals ik zei, ik moest even weer inkomen. Dus ik hoop dat ik ook niet voor jullie de vlog in het begin een beetje eentonig heb gemaakt. Maar ik probeer wel nu wat meer energie erin te steken. Het is niet dat ik heel lui ben, maar ik moet gewoon even weer inkomen. De laatste 25 minuten hier naartoe begon het alweer te regenen. En mijn broek is ook wel weer nat. Maar gelukkig niet heel nat zoals voorheen. Dus ik heb de verwarming heb ik lekker voluit aan laten staan. Dus kan ik zo meteen denk ik wel ook even op de verwarming, als dat hier ergens is, mijn broek ophangen. Volgens mij. Zie ik dan wel. Dus ja, dus 2 pokerchips. Ik was eigenlijk helemaal vergeten. En ik was ook helemaal vergeten te laten zien hoe die pokerchip eruit zag van Frankfurt. Check. Kijk, check hoe nice. Een chickie met een lowrider ST. Nice toch? Ja. Dus de eerste en de tweede is in Augsburg, Germany. Super nice. Dus nu voor deze trip heb ik dus 2 pokerchips verzameld. Maar goed, dus morgen dus naar de dealer in Rosenheim. En dan rijden we in principe gelijk door naar de eindbestemming. Voor naar het bergresort in Gerlitsen. Waar ik dus van zondag tot donderdag verblijf. En dan in die dagen gaan we dus Vaakzee checken. Dus super veel zin in. En ik reed al, zeg maar, de laatste stuk hier naartoe, naar Rosenheim. Zag je in de verte, zag je al die bergen al. Super nice, echt fucking mooi. En heel groot, echt heel diep. Als je dat ziet, als je de hele tijd op de snelweg hebt gereden en op een gegeven moment kom je dan zoiets tegen, dan weet je van, oké, dit gaat goed komen, man. Dus goede vooruitzichten voor morgen. En ik heb er zin in. Dus jongens, blijf de serie checken. Vergeet niet te liken, te abonneren, comment te plaatsen. En dan gaan we zien hoe we deze avontuur gaan beleven. Heel gaaf. Lekker filterkoffie.